Geliefde, ik groet u heel hartelijk in de wonderbare naam van onze Heer Jezus Christus. Het is weer fijn om bij elkaar te zijn, om samen te kijken naar opwekkingen in de geschiedenis van de christelijke kerk. We kijken vandaag naar opwekkingen in de tweede helft van de 19e eeuw, dus vanaf 1850. En we kijken naar ons thema vandaag is Wees heilig, want ik ben heilig. Hartelijk welkom. En ik bid dat de Heer tot ons zal spreken door de opwekkingen die we zullen zien vandaag uit de kerkgeschiedenis. In de eerste lezing hebben we gekeken naar de opwekking onder de Herrnhuters. Dit was een bijzonder werk van de Heilige Geest onder Gods volk. En we hebben gezien dat als op grond van dit werk er vele mensen de zending zijn ingegaan en zijn de boodschap van de Heer Jezus gaan verkondigen in de hele wereld. Die opwekking kwam nadat gelovigen zich hebben verootmoedigd, zonde hebben beleden voor God. En op een gegeven moment hebben we gezien dat ze zich hadden overgegeven aan God. En ze waren een gemeenschap van voorbidders. In de tweede lezing hebben we gekeken naar een opwekking in Amerika en Europa gelijktijdig vond het eigenlijk plaats. En dan zien we dat tijdens die opwekking God zijn volk terug heeft gebracht naar de studie van het woord. Mensen namen de studie van het woord heel ernstig. En door die studie kwamen ze ook tot de ontdekking van sommige waarheden uit het woord die eigenlijk verloren dreigden te gaan. Waaronder de wederkomst van de Heer Jezus en de daarmee samenhangende gebeurtenissen. Als we kijken tot nu toe wat we gezien hebben en eigenlijk ook vooruitkijken van hoe gebeuren opwekkingen, wat doet God, dan zijn er een paar dingen die ik dan aan de orde naar voren wil brengen. We kunnen constateren dat God opwekkingen geeft in tijden van crisis. Dus wanneer er crisis is, grote geestelijke nood en morele ondergang in het leven van een persoon, een gezin, een gemeente, of zelfs een land of zelfs in de wereld. Dus dat zien we dus na crisis, dan merken we dat God één persoon kiest die een belangrijke rol speelt in de opwekking. In het terugbrengen van zijn volk naar zichzelf. Er is sprake van verootmoediging. Dus er is een crisis, er wordt een persoon geroepen en dan is er sprake van verootmoediging. En dan zien we verder dat het volk van God dan door de Heilige Geest gedreven wordt om te gaan bidden. En dat resulteert in toewijding van Gods volk aan elkaar, maar meer nog aan God. Er is ook sprake tenslotte van een vernieuwde prediking van Gods woord met vrijmoedigheid, met kracht en met vuur. Tijdens opwekkingen gebeuren er ook dingen. Wat zien we in onze samenleving gebeuren tijdens een opwekking? Hoe ziet de samenkomst eruit tijdens een opwekking? Tijdens opwekking werkt Gods geest op bijzondere manieren in het leven van gelovigen en in de mensen om ons heen. Vandaag zullen we wat meer daarna gaan kijken. Maar laten we eerst even kijken naar wat achtergronden van de tweede helft van de 19e eeuw. Dingen die zich speelden in die tijd en die voorafgingen aan de opwekking. De opwekking met betrekking tot de wederkomst van onze Heer Jezus Christus had ook een negatieve effect op de samenleving. Zoals we eerder gaven, had Miller aangekondigd dat de terugkomst van de Heer zou plaatsvinden tussen 1843 en 1844. Maar zoals we weten is de Heer niet gekomen in die periode. En dat leidde voor vele mensen, vele van zijn aanhangers, tot een grote teleurstelling. Want velen hadden hun bezittingen al verkocht. Anderen zaten al ergens te wachten op de Heer die terug zou komen om hen te halen. En nu de Heer niet terug is gekomen, waren ze al hun aardse goederen kwijt. Wat nu?
In Amerika speelden er ook andere zaken. En dat was, de slavernij was nog gaande daar. En dat leidde bijna tot een oorlog in Amerika tussen de verschillende delen van het land. De zuidelijke delen, het zuidelijk deel en het noordelijk deel. De mensen in het zuiden die waren van oordeel van slavernij moet blijven. En die in het noorden die vonden van de slavernij moet afgeschaft worden. En in die tijd dus merken we dat God dan bijzondere opwekkingen gaf. Begin in Amerika, maar die opwekking is ook verder gegaan naar andere landen. In deze lezing zal ik het verhaal van verschillende opwekkingen vertellen. Ik begin met de opwekking in Amerika. We kijken dan naar Zuid-Afrika, maar we kijken ook naar Suriname, want ook in die tijd vonden er opwekking plaats in Suriname. Een bijzonder kenmerk van de opwekking in deze periode is het gebed. Je zou kunnen zeggen, de opwekkingen werden letterlijk losgebeden door Gods volk. Laten we kijken naar de opwekking in Amerika in de tweede helft van de 19e eeuw. Wat bekend zou worden als de derde grote opwekking begon in 1857 tot 1858. En er was een echtpaar, een arts, Walter Palmer, en vooral zijn vrouw Phoebe, die hielden samenkomsten in het oosten van Amerika en ook in Canada. Ze hielden samenkomsten, diensten, maar ook kampdiensten werden ze genoemd. En zij legden de nadruk op de heiliging, de leer van de volmaakte heiliging. Ze waren mensen met een Wesleyaanse achtergrond. En de boodschap van heiliging begon ingang te vinden bij velen, omdat het leven in Amerika in die tijd niet is wat het wezen moest. Ook onder christenen was er een immoraliteit was groot. Het echtpaar zag toen het begin van een opwekking. En dat in één plaats waar ze waren, zagen ze in 1 week, toen Phoebe predikte, zag ze meer dan 600 mensen tot bekering komen. Het vuur van de opwekking begon te branden in het leven van andere mensen. Ook andere mensen werden door de Heilige Geest gedreven om ook iets te gaan doen. En een van ze was een zakenman, Jeremiah Lamphere. En hij riep gelovigen, zijn mede-zakenlui in het bijzonder, om samen te komen om te bidden. Ze zouden op de woensdag tussen 12 en 1 uur samenkomen voor gebed. De eerste samenkomst zou zijn op woensdag 23 september 1857. Woensdag 23 september 1857. Daar was Jeremiah, die wachtte dat de mensen zouden komen om te bidden. 12 uur, 5 over 12, niemand. 10 over 12, niemand. 12:15, niemand. Tegen 12:30 kwam er iemand binnen. En toen kwamen er nog 6 mensen erbij. En ze begonnen hun bidstond met 7 mensen. En later, de week daarop, kwamen ze weer bij elkaar. Toen waren er 20 mensen. En de derde week waren er 40 mensen. Binnen enkele weken werden deze bidstonden bezocht door duizenden mensen die samenkomen om met elkaar te bidden. Er werd toen besloten om niet meer 1 keer in de week, maar elke dag samen te bidden. En dan merken we dat in die tijd, oktober, dus in september begonnen met gebed, in oktober werd New York getroffen door een grote financiële crisis. De banken gingen failliet, bedrijven gingen dicht en duizenden mensen werden werkloos. Men zei dat in New York alleen in die tijd waren er al 30.000 mensen die zo hun werk op straat waren, omdat ze hun werk hadden verloren. Zoals iemand het zei, eindelijk had God de aandacht van deze mensen. Velen begonnen nu de gebedsbijeenkomsten bij te wonen. Iemand zei het volgende, ik citeer. Eind maart 1858 was elke kerk en openbare zaal in het centrum van New York bezet.
Dagelijks kwamen 10.000 zakenmensen bij elkaar voor gebed. Al snel vond er een opwekking plaats in Brooklyn, in Yonkers en in de steden New Jersey en nog op andere plaatsen. Tot zover het citaat. Tijdens de opwekking werd er gebeden. Het was een opwekking van gebed. Een ooggetuige vertelde het volgende, en ik citeer. Een zoon in North Carolina verlangt naar de vurige, effectieve gebeden van de rechtvaardigen van deze gemeente voor de onmiddellijke bekering van zijn moeder in Connecticut. Zo wat er gebeurde is dat de mensen die er waren gebedsonderwerpen gaven aan de groep en er werd vurig voor de dingen gebeden. En hier is er een jongeman die gebed vroeg voor zijn moeder. Nog een citaat. In een oogwenk staat een vader op. Ik wil de gebeden van deze samenkomst vragen voor 2 zoons en een dochter. En hij gaat zitten en barst in tranen uit en legde zijn hoofd op de reling van de stoel voor hem. En snikt als een kind met een gebroken hart. Er werd gebed gevraagd voor een jonge man die was teruggevallen. En een biddende vrouw vroeg om gebed voor haar man, zodat hij een nederige volgeling van Jezus Christus zal worden. En nadat ze dat had gevraagd, stond er een man op en zei als een reactie op wat die vrouw had gevraagd: ik ben die man. Ik heb een biddende vrouw. Het verzoek moet van haar zijn gekomen. Bid voor mij. Die man werd geraakt door de Heilige Geest. Nadien stond er een andere man op. Die zei ook: ik ben die man. Daarna een volgende. En daarna nog meer mannen die dezelfde woorden herhaalden. Het nieuws over de opwekking verscheen ook in de nationale pers. En in die tijd van werkloosheid nam de criminaliteit af. Je zou juist verwachten, als er meer mensen werkloos waren, dat er meer gestolen zou worden enzovoorts. Maar juist in die tijd nam de criminaliteit af. De opwekking, het werk van de Heilige Geest in het leven van de mensen had tot gevolg dat er in de samenleving er ook merkbare veranderingen waren. De rijken deelden uit hun rijkdom met de armen. Volgens een onderzoeker kwam in de periode van 1858 tot 1859 ruim 1 miljoen mensen tot geloof in Christus. En dat was op een bevolking van 35 miljoen mensen. Dat is nogal wat. In New York alleen kwamen er wekelijks meer dan 10.000 mensen tot geloof. Er kwam in deze periode ook een afschaffing van de slavernij. En ook vele van de nazaten van de Afrikanen kwamen in deze periode ook tot geloof. En al spoedig waaide de opwekking van Engeland over naar Wales en Ierland en Schotland en Engeland. Er was een duidelijke opwekking die wereldwijd zou gaan worden. In die tijd van opwekking stichtte ook William Booth het leger des heils, waarbij het ervan uitging dat we niet alleen het evangelie verkondigen aan de mensen, maar we denken ook aan de maatschappelijke en sociale noden van de mensen. En die pakken we ook aan. We laten niemand in de kou staan, letterlijk en figuurlijk. Er ging een beweging van start, een studenten-vrijwilligersbeweging, waar er duizenden studenten zich opgaven om in het werk van God te gaan. En u moet zich voorstellen, in die tijd, in dat jaar, ongeveer 1859, kwam juist Darwin met zijn theorie over de evolutie. Een theorie die later een geweldige invloed zou hebben op mensen, dat ze het geloof in de Bijbel zouden opgeven en nog veel dingen. En juist in die tijd was die geweldige opwekking gaande. En dat jonge mensen juist geraakt werden door de Heilige Geest en zich gaven aan het werk van God. We kregen mannen als Dwight Moody in Amerika en Charles Spurgeon in Engeland. Zij werden door God op een bijzondere manier
geraakt. Door de dienst van Moody en zijn gospelzanger Ira Sankey kwamen meer dan 100 miljoen mensen in aanraking met het evangelie van de Heer Jezus. Zowel Moody als Spurgeon richtten een opleidingsinstituut voor werkers. Want ze merkten, er zijn mensen nodig die in het zendingswerk moeten gaan. Andere bekende godsmannen in die periode waren James Hudson Taylor en George Muller. Tegen het einde van zijn leven omvatte Taylors bediening 205 zendingsposten. Hij is naar China gegaan en daar stichtte hij 205 zendingsposten, natuurlijk samen met zijn medewerkers. Er waren 800 zendelingen en 125.000 Chinese christenen. George Muller ontving meer dan 1.400.000 pond sterling in antwoord op gebed voor de noden van zijn weeshuizen. Hij had een motto: wij vragen mensen geen geld, wij maken onze noden niet bekend aan een mens, maar aan God. En hij bad en de Heer heeft op bijzondere manier gezorgd voor hem. Hij zorgde voor meer dan 10.000 wezen en richtte 117 christelijke scholen op, waarmee hij meer dan 120.000 kinderen bereikte. Hij reisde naar vele landen om Gods woord te verkondigen en hij kon zonder vertolking prediken in het Engels, Duits en Frans. En hij ondersteunde ook vele zendelingen financieel. Geliefde, de Heilige Geest was aan het werk op een bijzondere manier. Die opwekking werd gekenmerkt door een beweging van eenvoudige gelovigen, niet hoogopgeleide geestelijken. Van Moody bijvoorbeeld werd gezegd dat zijn taalgebruik zo slecht was, dat iemand hem eens erop wees dat hij in minder dan 5 minuten praten al hoeveel taalfouten had gemaakt. En Spurgeon die maakte nog eens de opmerking dat Moody in staat was om het woord Mesopotamië uit te spreken als een woord van 1 lettergreep. Ik weet niet hoe hij dat zou doen. Zoiets. Maar zo slecht was zijn taalgebruik. En God heeft hem gebruikt, ondanks dat. Mensen kunnen soms zo'n bijzondere nadruk leggen op de fouten van mensen en hun tekortkomingen. Maar God ziet het hart aan. En God ziet die toewijding die er was bij deze mannen en vrouwen. En dat heeft God gebruikt. Er was een bijzondere nadruk op gebed. Gebedsonderwerpen die tijdens de samenkomen werden gedeeld. En de gelovigen kwamen uit verschillende kerkelijke achtergronden. Er was ook een geweldige verandering in de samenleving. In Engeland bijvoorbeeld werden politieposten in sommige steden opgeheven, omdat er geen criminaliteit was. Kerken hielden hun diensten buiten, omdat ze de grote toeloop van mensen niet konden opvangen. Zij moesten in het openbaar diensten houden. Geliefde, kan dit herhaald worden? En kan dit ook gebeuren in ons geliefde land? Laten we kijken naar Zuid-Afrika. Het vuur van de opwekking bleef niet beperkt tot Amerika en Europa. De grote opwekking had ook een uitwerking op geestelijke leiders in andere delen van de wereld, waaronder Zuid-Afrika. Maar dan is het goed om te vertellen dat er in Zuid-Afrika al sinds 1822 er een dominee was die bad elke vrijdag, bad hij uren, dat er een opwekking zou komen in Zuid-Afrika. Vanaf 1822 bad hij. Deze trouwe dienstknecht van de Heer heeft bijna 40 jaar lang gebeden voor een opwekking. Maar hij zag niks gebeuren. Na de grote opwekking in Amerika werden de geestelijke leiders van Zuid-Afrika opgeroepen om een gebedsbijeenkomst te organiseren, om te bidden voor een opwekking. En daar werden de predikanten opgeroepen, en dat citeer ik, om op opeenvolgende zondagen een reeks preken te houden over het karakter van God, de rol van de Heilige Geest en de noodzaak van zowel gezamenlijke als persoonlijk gebed voor de uitstorting van de Heilige Geest over de zielen van christenen.
In april 1860 kwamen een paar honderd vertegenwoordigers van gemeenten bij elkaar bij een conferentie. En tijdens deze bijeenkomst werden de verslagen over de opwekking in Amerika voorgelezen en besproken. En wat er ook gebeurde in andere landen. Er werd ook onderwijs gegeven over de Bijbelse basis van een opwekking. De delegatieleden keerden terug naar hun gemeente en begonnen ook intensief te bidden voor een opwekking. En een opwekking is inderdaad ook gekomen. Een anonieme schrijver vertelde het volgende over de bidstonde. Toen de Heer onder ons begon te bewegen, waren de gebeden om opwekking en de kreten van genade intens. Ik ben verloren, roept iemand hier. Help me, Heer, roepen anderen. Het was onmogelijk ze te kalmeren. In die dagen maakte men buitengewone taferelen mee. Angstige kreten die gekenmerkt werden door vrees werden geuit. Er werden hartverscheurende getuigenissen gegeven van bekeringen. Er werden visioenen gezien en onrustige dromen gedroomd. Hier in gezamenlijk gebed, elders in stille woningen, zelfs achter struiken en rotsen, op bergen en in ravijnen, mannen, vrouwen, grijsaards, kinderen, heren, bedienden, allemaal knielend op dezelfde grond, schreeuwend om genade. En dit alles werd door niemand verwacht, noch door iemand voorbereid, noch door iemand uitgewerkt of gepredikt. Het was allemaal de geest van God. En niet voor een paar uur of dagen, maar voor maanden. Eindigt de persoon dit gedeelte. O, gezegende dagen. Kom spoedig weer naar ons toe met uw zegen. Kom snel weer. De opwekking begon op een boerderij. En de dominee van die plaats was de zoon van de dominee waarover we eerder spraken, dominee Andrew Murray. En zijn zoon Andrew Murray Jr., hij was de dominee die daar was. En hij bezocht de samenkomst toen. Hij was niet blij met wat hij zag. Hij moest niets hebben van die emotionele uitbarstingen. Daarnaast kon hij zich niet voorstellen dat de opwekking begon onder negers nota bene en niet bij de blanken. De negers waren niet eens gedoopt. Maar die stal op de boerderij waar er gebeden werd gekenmerkt door een bijzondere tegenwoordigheid van de geest van God. Mensen die bijvoorbeeld de deurknop aanraken, werden door de Heilige Geest geraakt en zij vielen op de grond. Tijdens een samenkomst van jongeren vroeg toen een 15-jarig meisje, een negermeisje, om een lied te mogen opgeven en te bidden. En ze kreeg toestemming. En ik citeer wat er gebeurde volgens iemand. Terwijl zij aan het bidden was, hoorden we als het ware een geluid in de verte, die steeds dichterbij kwam, totdat de zaal leek te schudden. En op 1 of 2 uitzonderingen na begon de hele bijeenkomst te bidden. De meerderheid met hoorbare stem, maar sommigen fluisterend. Niettemin was het lawaai van de haal oorverdovend. Tot zover het citaat. Dominee Andrew Murray Jr. werd geroepen om de mensen tot orde te roepen. Hij deed dat. Hij zei aan de gemeente dat hij hun herder was, hun door God gegeven. Maar niemand luisterde naar de dominee. De jongeren die begonnen voortaan niet maar 1 keer in de week, maar elke avond een bidstond te houden. De bidstonden gingen soms door tot 3 uur in de ochtend. Daar het aantal mensen dat de bijeenkomsten bezocht toenam, verhuisde de samenkomst naar een grotere zaal. Andrew Murray Jr. leidde toen zelf de eerste samenkomst in de grote zaal. Ik citeer weer wat iemand zei wat er gebeurde. Tijdens het gebed dat daarop volgde, hoorde ik weer het geluid in de verte. Het kwam steeds dichterbij
En plotseling was de hele bijeenkomst aan het bidden. Dominee Murray, die dat zag, verliet het podium en begon de mensen te vragen om zich rustig te houden. Er was die avond een vreemdeling die voor de deur stond en die alles wat er gebeurde volgde. Hij zei toen aan Murray om voorzichtig te zijn, want de geest van God was hier bezig. Hij kwam net terug van Amerika, zei hij, en had dit ook daar gezien. Vanaf dat moment accepteerde Murray wat er gebeurde in de gemeente. Christenen, jong en oud, begonnen door Gods geest bewogen te bidden voor dagen. Christenen van verschillende denominaties kwamen samen voor gebed. Honderden mensen werden maandelijks lid van een kerk. Het veranderde leven van deze mensen was duidelijk, zelfs vele maanden en zelfs jaren na de opwekking. Predikers van het evangelie gingen van plaats tot plaats om Gods liefde voor de mensen te delen met hun medemensen. Eén persoon die vertaalde voor een van de zendelingen ging van dorp tot dorp om de boodschap die was gepredikt te delen met zijn volk. Hij kende de Bijbel zelf niet, maar hij luisterde goed naar de boodschap die hij vertaalde. En dat nam hij mee en dat deelde hij weer met de mensen in verschillende dorpen. De beweging van Gods geest in de kerken heeft geleid tot zendingswerk. Niet alleen in vele plaatsen in Zuid-Afrika, maar ook in andere Afrikaanse landen, zoals Rhodesië, de huidige Zimbabwe en Zambia, Botswana, Malawi en tot aan de Sudan toe. De jaren na de opwekking brachten Zuid-Afrikaanse christenen grote financiële offers voor het zendingswerk. De geschriften van Andrew Murray werden vertaald in vele talen en die hebben vele christenen beïnvloed. En dat doen ze tot op deze dag. Geliefde, God heeft een bijzonder werk toen gedaan in Zuid-Afrika. Zal God dat ook doen in onze tijden, in onze dagen in Suriname? Laten we kijken naar wat hij toen had gedaan, ook in diezelfde periode in Suriname. We kijken naar iemand uit het binnenland. We hebben in dezelfde tijd, toen Gods geest op een machtige manier werkte in Amerika, ook een bijzonder werk van Gods geest in Suriname. In het leven van een Maron genaamd Johannes King. Hij woonde in het Matawai-gebied, district Saramaka. En King, die was, zoals men dat vertelde, hij was een meetman. En hij was ook een Obiaman. Maar hij werd op een gegeven moment heel erg ziek en men dacht dat hij zou sterven. En in die tijd, in 1855, kreeg hij een visioen van God. En na dat visioen werd hij volledig genezen. Hij kreeg in hetzelfde jaar een tweede visioen, waarin hij de hemel en de hel zag. Volgens hem was de hel een vreselijke plaats waar er vuur brandde. Hij zag ook de hemel, een prachtige plaats. King kreeg de opdracht om op aarde te verkondigen wat hij in de hemel en de hel had gezien. Als hij de straf van de hel wilde ontlopen, moest hij, wanneer hij terug was naar de aarde, gaan naar de zendelingen van de EBG. En dan moet u zich voorstellen, King kende die mensen niet. Hij had ze nog nooit ontmoet. En in zijn visioen heeft God gezegd, je moet naar die mensen gaan. En hij moest zich aansluiten bij de kerk en hij moest zich laten dopen. De persoon die King onderwees in zijn visioen, gaf King het advies om het volgende tegen de zendelingen te zeggen. En zeg tot hen dat de meneer aldus gezegd heeft dat hij de middelaar is van God en mensen. Die persoon die hem begeleidde zei, hij is de middelaar tussen God en mensen. In 1857, dus 2 jaar na zijn visioenen, bracht hij het eerste bezoek aan de EBG in Paramaribo. En daar zei men aan hem, ik citeer, King, zie je, die meneer die met je gesproken heeft, is de Heer Jezus zelf. Dat is niet een engel, want het is de Heer Jezus die de middelaar is van alle mensen en God. King had na zijn visioen het heidendom volledig de rug toegekeerd.
Hij getuigde van een wonderbaarlijke verandering in zijn dorp. De macht van het heidendom was gebroken. Van geestenbezetenen waren bevrijd. En Gaddeossos werden opgeruimd. King getuigde van het feit dat hij een slaaf was van de duivel. Hij werkte heel hard op zijn kostgrond, maar de opbrengst van zijn arbeid werd besteed aan het onderhouden van zijn obias, zijn wintis. Hij werd in 1861 gedoopt. En in een visioen maakte de Heer King duidelijk dat hij het evangelie moest verkondigen aan de overige Marons. King maakte verschillende zendingsreizen naar de Marons en de nakomelingen van de Afrikanen in Para. De Heer zegende de bediening van Johannes King op een bijzondere manier. Hij zag verschillende mensen tot geloof komen. En verschillende dorpelingen werden genezen van ziekte en werden bevrijd van boze geesten. In Para werkte de Heer zelfs op zo'n danige manier dat 2 winties te kennen gaven dat zij van de Heere God zelf opdracht hadden gekregen om hun dragers te verlaten, opdat zij naar de kerk konden gaan. Je moet zich voorstellen dat die winties zeiden, we moeten deze mensen verlaten. God heeft gezegd, we moeten het doen. Maar hoe is het gebeurd? De winter gaf ook, laat me verder gaan, de winter gaf ook aanwijzingen met betrekking tot de attributen die ze hadden, dat die weggeworpen moesten worden. Dit voorval was heel bijzonder, omdat King op dat moment niet naar het Para-gebied kon reizen vanwege een wond aan zijn voet. Die mensen uit Para zijn naar hem gegaan in het Matawai-gebied en hij zou met hen meereizen dan om daar te bidden voor mensen enzovoort. Maar dat kon niet. En van daaruit heeft hij gebeden en opdracht gegeven dat die geesten die mensen zouden verlaten. En inderdaad is dat ook gebeurd. De mensen uit Para kwamen en gingen zonder hem terug. 2 weken later kreeg King het bericht dat ik daarnet doorgaf. De meeste, of vrijwel alle Matawais, gingen door zijn werk over tot het christelijk geloof. Ik wil tenslotte nog het verhaal vertellen van 1 persoon nog in Suriname. En dat is Bromet. 1 persoon die kennis maakte met het opwekkingsvuur was Meyer Salomo Bromet. Hij werd in 1839 in Paramaribo geboren uit Joodse ouders. Hij vertrok naar Guyana en kwam daar als jongeman tot geloof in de Heer Jezus. Hij kwam in 1860 terug naar Suriname en begon in het waaggebouw het evangelie in het Engels te verkondigen. Bromet voelde zich geroepen om zich helemaal te geven aan het werk van de Heer. Hij vertrok in 1864 voor een theologische studie naar Engeland en waar hij tot 1867 aan een college studeerde. Na zijn studie werkte hij een tijd in het buitenland als predikant en ook als zendeling onder de Joden. Hij kwam in 1885 terug naar Suriname. Hij werd predikant bij de hervormde kerk. Maar Bromet was naar zijn mening niet vrij om het evangelie te verkondigen zoals hij dat wou doen. Hij meende een eigen kerk te moeten beginnen om zodoende het evangelie vrij te kunnen verkondigen. Dit werk was niet zonder vruchten. Hij predikte vol vuur aan honderden het evangelie in Paramaribo. En dat werk ging ook niet zonder verdrukkingen. Er werd dingen op hem gegooid als prediker van het evangelie. Hij werd vervolgd. Het opwekkingsvuur onder leiding van Dwight Moody in Amerika, om het zo te zeggen, was overgeslagen op Bromet. Hij had namelijk samen met andere predikanten in Nederland een opwekkingssamenkomst in Engeland bijgewoond in 1875, waar Sankey had opgetreden, de zanger die zong met Moody. En het opwekkingsvuur van deze samenkomst nam hij mee naar Suriname. Hij kreeg een ruimte waar hij toen het evangelie kon verkondigen. Bromet kreeg vanwege zijn activiteiten problemen met de gevestigde kerk. En hij richtte samen met anderen een comité op om naar mogelijkheden te zoeken om een eigen gebouw te kopen. Op 10 november 1887 werd de eerste steen gelegd van het gebouw van de gemeente van gedoopte christenen, die wij nu kennen als de Baptisten.
Zij deden heel veel bijzonder werk in Paramaribo. Zij hadden zanggroepen, ze hadden bijbelstudiegroepen en hij introduceerde ook het zondagsscholenwerk. En vele kinderen bezochten de zondagsscholen. De zondagsschoolbeweging had een grote invloed op de kinderen van die tijd. Bromet was zeer actief in straatprediking, waarmee hij in april 1896 een aanvang maakte. Velen, vooral Joden, kwamen hierdoor tot geloof. Geliefden, wat is de boodschap voor ons vandaag? Wij leven in een tijd van grote problemen, nationaal en internationaal. Wij zien in onze samenleving moreel verval. Er is onrecht, er is corruptie, er is immoreel gedrag en zo zouden wij door kunnen gaan. Ook onder de christelijke kerken missen we de boodschap van Gods heiligheid, heerlijkheid en grootheid. Het draait allemaal om ons. Als het ware moet God zich aan ons aanpassen. Wij hebben in ons land een door de Heilige Geest geleide gebedssamenkomsten tot verootmoediging nodig. Samenkomsten waar we geen maskers op hebben. Waar het niet uitmaakt wat mijn buurman of buurvrouw van mij denkt. Samenkomsten waar onder de overtuiging van de Heilige Geest mensen hun leven op orde brengen met God. Geliefde, dat is ons verlangen, dat is mijn verlangen. En dat is uw verlangen, hoop ik. En laten wij God bidden, laten wij de Heere zoeken. En vragen dat Hij ook in onze dagen een bijzonder werk zal doen. God zegene u.